6 ton beschikbaar om Zeeuwse bedrijven te helpen digitaliseren. Het is woensdag 19 mei, dit is Zeeland Nu. Een nieuwe organisatie gaat bedrijven ondersteunen. Codewoord huiselijk geweld wordt niet gebruikt. En eindelijk kon er weer gesport worden. Goedenavond. Het hoeft niet moeilijk te zijn, maar toch weten veel Zeeuwse ondernemers niet goed hoe ze moeten digitaliseren. En dat kunnen ze vanaf morgen doen met ruim 6 ton die daarvoor uitgetrokken is om ze te helpen. Kan dan gaan om financiën via de computer doen, maar ook bijvoorbeeld het gebruik van robots binnen je bedrijf. Bij het woord digitaliseren denken mensen vaak ingewikkeld. Maar voor ondernemers in het MKB kan digitaliseren in kleine dingen zitten. Zoals meer actief worden op sociale media. Of je administratie doen via een app in plaats van op papier. Het zijn kleine voorbeelden, maar voor het Zeeuwse midden- en kleinbedrijf kunnen deze stappen al een groot verschil maken. Bijvoorbeeld bij boekwinkel De Drukkerij in Middelburg. Zij vernieuwden hun webshop. Onze eerste versie van onze website, die bestond al dus meer dan 15 jaar. Dus je zou denken van nou, je hebt een website met een shop erin, dat is prima. Maar tegenwoordig wordt dat spel dus echt anders gespeeld. Met name door de marketing tools die je tot je beschikking hebt. Elke sector zie je die trend in digitaliseren. Of het nou gaat over de agrofood, waar mensen met robots aan de slag gaan. Of de horeca, of de zorg, of de industrie. Overal zie je verschillende vormen van digitalisering terug. De wil om te digitaliseren is er vaak wel bij bedrijven, maar de kennis ontbreekt regelmatig. En om dat duwtje in de rug te geven is Digitaal Doen Zeeland opgericht. Zij gaan de komende 3 jaar Zeeuwse bedrijven helpen. Dat hebben we in de voorbereiding van dit project heel veel gehoord. Van ja, ik zie wel dat die trend er is, alleen ik weet niet zo goed hoe ik eraan moet beginnen. Ik weet niet waar ik de informatie vandaan moet halen. Ik zou graag eens met andere ondernemers praten die het al gedaan hebben. Ervaringsdeskundige is dus deze boekwinkel die het proces van digitaliseren al voor een groot deel doorlopen heeft. We staan hier op de expeditie. Hier komen alle goederen binnen. Die worden hier ingevoerd in ons computersysteem. En dan gaan ze de verzending in, gaan ze de winkel in, ze gaan in de bezorging. Maar alles wat in de winkel komt, passeert hier, wordt in het systeem ingevoerd, krijgt streepjescode, zodat we ermee kunnen werken. Het project Digitaal Doen Zeeland wil er ook voor zorgen dat bedrijven niet het wiel opnieuw gaan uitvinden. De wereld is nu eenmaal groter dan Zeeland en het is ook logisch dat je op een uurtje rijden, dat er heel veel te halen valt. Hè. In een uur zit je in Eindhoven of in Delft of noem een plaats op. Ja, daar is zoveel kennis en ervaring al beschikbaar, dus waarom zou je daar niet gaan kijken en het naar Zeeland toe halen? Is het doel om ongeveer 100 ondernemers in Zeeland een stapje verder te helpen in hun digitaliseringsproces. En dat kan zijn dus de juiste weg te wijzen, of te inspireren dat ze zelf aan de slag gaan. Maar dat kan ook zijn dat we ze helpen en begeleiden, bijvoorbeeld bij het opzetten van een webwinkel. Of hun administratieve processen digitaliseren. Of een stukje robotontwikkeling. Het kan heel breed zijn. Het was weer een dag met versoepelingen. Zo mochten de sportscholen de deuren weer openen, zoals hier in sportcomplex Laco in Zierikzee. En deze spierbundels stonden te trappelen. Ik was gisteravond al zenuwachtig om naar de sportschool te gaan. Ik ben er nu en het is echt geweldig. Ook recreatief zwemmen mag weer, dus begint het weer een beetje op het oude normaal te lijken. We hebben toch misschien nog net niet de champagnefles opengetrokken. Maar ik weet zeker wel dat er een aantal, ook van onze gasten, het zo gemist hebben. Dus er is echt, ze stond echt vanmorgen om 7 uur op de stoep. In de zomer heb ik een paar dumbbells gekocht en ik ben thuis ook al een beetje aan het fitnessen geweest. Maar dat is natuurlijk niet hetzelfde als in de sportschool. In de sportschool is echt, daar raak je ook gemotiveerd van alle mensen die om me heen zien sporten. En voor mij is het onbeschrijfelijk. Andere attracties wachten nog even met de heropening. Zo blijft Deltapark Neeltje Jans voorlopig nog dicht, omdat niet al hun attracties open mogen, zoals een bezoek aan de stormvloedkering. Ook de rondvaartboten in Middelburg blijven voorlopig aan de kant. Zij mogen nog niet varen, hebben ze te horen gekregen. Miniatuurpark Minimundi is wel open gegaan. En ook in Terneuzen, de skihal kan weer bezocht worden. De bibliotheken die openen morgen weer de deuren voor hun bezoekers. De Tweede Kamer gaat aan de slag met de petitie van oud-statenlid Johan Robesin over de Hedwigepolder.
Hij vraagt om een parlementair onderzoek, omdat volgens hem veel is misgegaan bij het besluit over de ontpoldering van de Hedwiggepolder. De volgende stap is dat Robesin bij een vergadering van de Vaste Kamercommissie mag inspreken. En de eerste tapuiten zijn gespot in onze provincie. Een aantal weken geleden zijn er tientallen nestkasten in Zeeuwse natuurgebieden geplaatst om de zeldzame vogel weer naar Zeeland te trekken. En dat lijkt nu effect te hebben. En dat is op zich al vrij uniek, want ze waren eigenlijk of verdwenen of we wisten niet meer dat ze er zaten. Dus in die zin is het positief nieuws. En uiteindelijk hopen we ook dat het er meer worden dan die 4 die er nu zitten. Maar het is een mooie start. En laten we hopen vooral dat we de komende tijd jongen gaan aantreffen. Of in ieder geval ouders met voedsel in de bek. Want dan weten we in ieder geval van het is succes geweest. Ook wordt steeds waarschijnlijker dat de vogels echt hier blijven om te broeden. We zitten nu al op 19 of 20 mei. Dus de kans dat de vogels die er nu zitten broedvogels zijn, die wordt wel steeds groter. Het aantal vacatures in de zorg blijft maar toenemen. Volgens de laatste cijfers van het CBS werden er in de eerste 3 maanden van dit jaar gemiddeld 1000 mensen gezocht voor een baan in de zorg en niet gevonden. En vanwege de vergrijzing wordt dat probleem alleen maar groter. En toch, aan de familie Van den Berg uit Middelburg zal het in ieder geval niet liggen. Op vader Pascal na werkt iedereen in de zorg. Ik ben Lotte en ik werk als verzorgingsassistente in de huiskamer. Mijn naam is Lisa en ik werk als verzorgingsassistente in de huiskamer. En ik ben Amy, ik werk ook als verzorgingsassistent in de huiskamer. Ik ben Willemien, dit zijn mijn lieve dochters en ik werk als verzorgende IG. Heb ik een kopje koffie voor u? Ja. Ik denk dat we wel kunnen stellen dat de zorg in jullie bloed zit. Ja, dat denk ik het ook. Maar de meiden zijn ook van kleins af aan altijd meegegaan naar het werk. Wat voor een ander soms een drempel was om het verpleeghuis binnen te komen, was voor onze kinderen eigenlijk helemaal niet. Want die gingen van jongs af aan mee. Ik vind het gewoon heel leuk dat we hetzelfde beroep gaan doen. Want het is gewoon een soort van beetje in de voetstappen treden van je moeder. Dus ik vind het wel heel leuk. Goedemiddag. Hallo, ik kom met de medicijnen. We gaan nog wel eens bij de langs en dan zie je echt dat ze zoveel kennis ervan heeft en gewoon echt geschikt is erin. Dus ja, ik denk dat we allemaal wel heel trots op haar zijn ook. Ik heb ook veel van haar geleerd hoe ze werkt. En hoe dat je geduld moet hebben voor de mensen en dat je liefdevol met ze om moet gaan. Je krijgt ook veel waardering van de mensen, als je ze helpt natuurlijk. Mensen zijn gewoon heel blij dat je er bent om ze te helpen. Lust u ook nog een koekje? Er is ook nog een koekje. Zo, kijk. Alsjeblieft. Hoe reageren de bewoners op het moment dat ze merken dat jullie familie van elkaar zijn? Ja, dat vinden ze gewoon heel leuk. En dat maakt mij ook trots. En dan heb je ook weer een onderwerp om over te praten. Slachtoffers van huiselijk geweld kunnen sinds een tijdje vragen naar masker 19 bij de apotheek. De apotheker kan dan hulp inschakelen. Het is een extra manier om huiselijk geweld te melden. Toch is die mogelijkheid bij de 20 apotheken in Zeeland die wij hebben gesproken helemaal niet gebruikt. En dat terwijl mogelijkheden om huiselijk geweld te melden heel belangrijk zijn, omdat de drempel voor het slachtoffer al zo hoog is, vertelt Rachel Verhagen. Er staat een enorm plexiglas scherm tussen jou en de apotheker. En dan moet jij in zo'n ruimte, die apothekers zijn vaak open, je zit niet 1 op 1 met iemand, moet jij dus masker 19 zeggen. Goedemiddag. Goedemiddag. Ik wil vragen om masker 19. Oké, wilt u even meelopen naar de spreekkamer? Zeker, dank u wel. De apotheker weet dus wat hij moet doen als er om masker 19 wordt gevraagd. Toch blijkt uit een steekproef onder 20 verschillende apothekers in Zeeland dat in het afgelopen jaar nog geen 1 keer het codewoord masker 19 is gebruikt. Ik vraag me af zelf of veel apothekers op de hoogte zijn van dit codewoord. Dus heb je misschien ook een situatie dat iemand denkt, wat? En ik denk serieus dat ik in mijn situatie toen dat niet had gedaan. Het is ook, denk ik, zeker belangrijk om het team in ieder geval jaarlijks daarop te attenderen. Dan kan door middel van een bestaande cursus die ze kunnen maken, door een nieuwsbrief of een werkbespreking erover te hebben. Dus dat is zeker belangrijk. Als er iemand om masker 19 vraagt, hoe gaat u dan te werk? We gaan dan kijken van, gaat het om een acuut geval? Hè?
Dat we dan gelijk 112 bellen. En anders dan bellen we Veilig Thuis op en die nemen dat dan verder een behandeling. Apothekerspersoneel zouden dus misschien een opfriscursus kunnen gebruiken. Maar waarom zou die drempel voor masker 19 toch nog te hoog kunnen zijn, denkt u? Dat kan komen doordat mensen nog niet van op de hoogte zijn. In de wachtruimte is dat natuurlijk wel een drempel, hè? Omdat mensen om je heen staan, et cetera. Nu ook vooral met die schermen. Maar wij zijn natuurlijk ook via andere wegen toegankelijk. Hè? Dus mensen kunnen een bericht sturen, ze kunnen bellen. We hebben een brievenbus bij de ingang. Kunnen ze op een briefje zetten, uiteraard met hun gegevens erop. En dan kunnen ze in deponeren. Dus ja, er zijn veel opties. Het is vooral belangrijk om zoveel mogelijk manieren aan te bieden waarop mensen huiselijk geweld kunnen melden. Want de drempel om hulp te vragen is enorm hoog. De man van Rachelle ging waar zij ging en had de volledige controle, ook als ze naar de apotheek zou gaan. Het duurde jaren voordat ze hier vooruit durfde te komen. Het begint met een duw, met een schreeuw, met harde woorden, met het vastpakken. En langzaam als je daaraan gewend raakt, want dat raak je natuurlijk eigenlijk nooit, ga je je eigen grenzen verleggen. Waardoor het bij mij eindigde dat ik 2 keer in het ziekenhuis ben geweest met botbreuken ook. Rachelle kwam uiteindelijk uit de situatie door vrienden die ze na jaren in vertrouwen nam. Maar dat kan niet iedereen, snapt Rachelle. Ze heeft nog een tip over een signaal dat mensen kunnen gebruiken tijdens een gesprek of overleg in Zoom of Teams. Dat is dit gebaar, je hand zo en dan je duim erin en dan je vingers eroverheen. En dat is een internationaal inmiddels gebaar, dat staat voor help. Ik heb te maken met huiselijk geweld en ik weet niet meer wat ik moet doen en help me. Dat vind ik een betere dan masker 19, want we hebben het nu even over de coronatijd natuurlijk met Zoom, Teams, FaceTime, noem het maar op. Dat zijn wel manieren waarop je zonder dat je iets hoeft te zeggen kunt aangeven, hey, ik zit in deze situatie, help. Ik denk dat die laagdrempeliger is, dat gebaar, dan dat je masker 19 zegt in de apotheek. Er waren vanochtend vooral aan zee enkele flinke buien. Vanmiddag vielen vooral in Zeeuws-Vlaanderen nog een bui. Waren de meeste opklaringen te vinden op de Oosterschelde en op Schouwen-Duiveland. Morgen vooral 's ochtends zonnige periode. Daarna raakt het opnieuw bewolkt en is er kans op regen. Op onze site kun je nu lezen over het Songfestival. We blikken terug met de eerste Zeeuwse die op het muziekspektakel was. En dat was Greetje Kouwveld. In 1961 trad ze op met het nummer Wat een Dag. Kouwveld heeft een groot deel van haar jeugd in Zeeland doorgebracht, in Vlissingen en in Middelburg. Ze is het liedje eigenlijk pas later gaan waarderen. En dat verhaal en het liedje zelf natuurlijk kun je vinden op onze site en in de app. Ik wens u voor nu nog een hele fijne avond.